dit koord. En dan langzaam met lange armen. In de gymzaal van Heeg kunnen bij je het windsurfen, kanoën, zielen en suppen. Maar echte wien, want er is zelfs een windturbine. Zo moeten de komende 2 jaar 2000 bijen in Zuidwest-Friesland ondervinding opdwan in de watersport. Het belangrijkste voor u is gewoon dat ze er in mij contact komen. Want het blijkt gewoon, als je het nooit ervaren hebt, dan wist het ik net. En een andere sport, ja, die wordt al vaak vanzelfsprekend in de beleefwereld gebracht. Maar watersport is daar net even iets anders. Het begint in de gymzaal, daarna komen de bijen echt op het water. Om uiteindelijk lessen te krijgen bij de watersportvereniging. Het geld komt van sportorganisatie NOC-NSF. Ambitie genoeg dus, maar de vraag is of het werkt. Dat zal misschien in eerste instantie een handje vol wezen. Maar het kan ik best wezen dat hij op een oudere leeftijd gaat suppen of gaat kanoën of op een andere manier gaat watersporten. Bij de bijen valt deze bijzondere watersport gymles goed in de smaak. Nou, dan water, dat vond ik altijd heel erg leuk en zo. En ik zie ik wel eens met mijn vriendin. Nou, ik ben aan de kanoën. En dan moeten we wedstrijdje doen met de eerste kant, eerste kant naar de andere kant is. Maar kanoën dus toch op het water? Nou gaan we oefenen ervaren en dan gaan we 2 weken op het water. De Frieske Marren had hier ook al belangstelling voor. Maar de ambities zijn hegen. Jongeren uit de hele provincie moeten weer meer het water op. Ik heb een hoop contact met de mensen van Sport Friesland, van de gemeente, van toeristische platformen. Het scootjesiel ben ik nou bij betrokken. Dus we slaan de handen in elkaar. Dit is een prachtig mooi project. Maar als we machinaal die handen in elkaar slaan, dan ben we nog volle sterker.